meer. Hier als holen ze de weg tot de op voor zijn toestel, in ogen zin. Daar we die kinderen naar elkaar nog. En al dat weer, we niet betalen zou. We zijn daar vast. En ik tekstje weer in de kast. Zo, wil er nog een verzoentje of niet? Het is toch niet te geloven. Altijd dezelfde liedjes. Ja, dan maken ze hem dus. Voor de dames, voor de dames. Het is zo zus, wat ik moest doen. Ik ben verliefd. Zo verliefd. Gevindels in de boek. Ik ben verliefd. Want dat gebeurt. Dat gebeurt, dat is zoveel. En dat gebeurt. En dat gebeurt, waar kom je in? Gans kom je in. Dat ik dit nog eens moet. Want nu verliefd ik zo gelukkig. Ach, wat verliefd niet gelukkig. In mijn hertje heb ik alle klas. Verliefd is er weer. Want ik voel ik zo gelukkig. Ja, mijn god, dat ik gelukkig. Waar ze leven wil ik dat gewoon niet weet. Dat is luisteren van tot tot 10 en zal teukens vastzitten. Ik ben verliefd. Het is de schuss op ieders weer. Ik ben verliefd. Zo verliefd. Gevinders in de boek. Ik ben verliefd. Want dat gebeurt. Dat gebeurt. Dat